Gang, gang. Het is de laatste aflevering. Ik ben in Den Bosch. Je weet hoe ik doe. Landelijk als fuck voor de koning. Oranje gang. Yeah, die vlog gaat gewoon door. Check me uit en abonneer me op Oranje gang. Dat is die vlog voor de koning. Tot Den Bosch zijn we. We zijn overal, nigga. Doe niet toe, Oranje gang, Lions. Lions. Je weet hoe we het doen. Dat is die vlog, jongen. Einde van Den Bosch, nigga. Hey. Hey, voor de koning. Hey, al die niggas haten voor de koning. Ik kom voor de koning. Ik maak dag maar uit tot de koning. En je ziet wat ik doe voor de koning. Rest in peace, Ali. Love you for life, nigga. Ik ga door met positief. Oranje gang. Ja, je doet het goed, schat. Ja, ik ben goed. Ja, naar links. Je weet, ik praat met je chauffeur. Kijk sexy, laat je niet zien. No, we winnen. Oranje gang voor de koning. Hey. Dus die vlog, nigga, Oranje gang. Kijk die draak, kijk die draak, kijk die draak. Laat je zien, die draak. Wie kan van natte stand in, zegt Den Bosch. Oranje gang, gang, gang. Je weet hoe we het doen, nigga. Je weet, dat is die vlog, nigga. Landelijk als fuck. De koning komt eraan, vlog. Dat is die vlog nou. De koning komt eraan. Gang, Oranje gang, Lions.